tussen de 500 en 3000. What? What's up, het is je boy Glennoeft en vandaag ga ik iets doen wat ik al een tijdje van plan was om te doen, maar ja, dat was iets dat me altijd tegenhouden en dat was eigenlijk gewoon feit dat ik naar mijn gevoel te weinig schoenen had. En ja, je zag het al aan de titel. Ik ga het vandaag hebben over mijn schoenencollectie, soort van Jordans eigenlijk, alleen mijn Jordans, mijn Nikes. Dan komen we, ja, Jordan, Nike, dat. Er werd aan mij heel veel gevraagd van maak je zo'n video van je sneakers, dit, dat. En ik dacht bij mezelf, nah, dat klinkt zo fucked up eigenlijk. Toen dacht ik bij mezelf, oké, ik heb wel mooie schoenen ergens staan. En toen ben ik mijn schoenen daarnet allemaal gaan opzoeken, of de meeste toch. En toen dacht ik bij mezelf, oké, er zitten wel een paar pareltjes tussen. You know, ik zou zeggen, hou er van schoenen. Dan ga je waarschijnlijk wat spijt hebben, want sommige schoenen van mij zijn echt naar de tering, gewoon echt kapot. Ik heb ze gewoon kapot gedragen, sorry daarvoor. Maar ik en schoenen, hoezo zit er hier een vlieg? Ik heb een vliegenraam. Hoezo komt er dan een vlieg binnen? Hallo? Iemand? En ik ga gewoon bij mijn allereerste schoen beginnen en dat zijn deze. Ja. Dat waren mijn allereerste Nikes die ik ooit heb gekregen van mijn moeder. Ik denk dat ze 60 euro waren of zo. I don't know. Mensen denken nog steeds dat ik fucking rijk ben, dat ik in een villa woon of zo. Maar dat is niet zo. Ik wou altijd graag Nikes hebben. Waarom, weet ik niet. Ik zag deze dan. Ik zat echt in een emo-periode, you know. Het zo zeg maar vampierentandjes. Ik heb deze dan gekregen en ik heb deze al heel lang. Oef. Dat was op lagere school dat ik deze had. En ik ben er nog steeds trots op. Ik heb ze wel kapot gedragen. Maar de prijs hiervan nu weet ik niet, want ik weet niet hoe deze schoenen noemen. De volgende schoenen die ik heb, dat zijn deze. You know, deze heb ik ook al tering lang. Dat is een 38.5. Dus ik was al aan het groeien. Ik was nog steeds aan het groeien. Nee, ik ben niet meer aan het groeien. Ik was aan het groeien. Maar deze schoenen deed me super hard denken aan de schoenen van Step Up 3. En nu ga je waarschijnlijk sommige gasten denken van, what the fuck, Step Up 3. Maar ik danste vroeger en Step Up 3 is wel een van de beste films die ik ooit heb gezien qua dansen dan. En deze doet me zwaar hard denken aan de schoenen die, zeg maar, Moos. Die gaan met zijn krullen. Hij wou die super graag en ik wou die schoenen ook super graag. En een leuk feitje, ik was die aan het opzoeken, maar ik vond deze niet specifiek. Maar dat zijn vrouwenschoenen. Ja, dus ik heb gewoon jarenlang vrouwenschoenen gedragen. Zonder dat ik het wist. En dit waren mijn allereerste Jordans die ik ooit heb gekregen. Toen ik deze heb gekocht, toen waren ze in promotie, waren ze 100 euro. Zoals ik al zei, ik was vroeger niet rijk. Ik ben nooit rijk geweest. Ik heb, denk 2 jaar lang met deze schoenen rondgelopen. Het eerste jaar gewoon zo, buiten, you know. En het jaar daarop heb ik ze gedragen voor LO. En denk het jaar daarna ook nog voor LO. Want, you know, ik vond deze schoenen gewoon zo hard. Ik weet niet, dat waren de allereerste schoenen van Jordans die ik echt gewoon zo nice vond. De prijs van nu weet ik niet, want ik vind ze niet. Ik weet ook niet hoe deze echt noemen. Maar ik ben er trots op. Daarna ben ik terug naar deze gegaan. Dit waren de Nike Air Jordan 543. Deze schoenen sprak me gewoon aan, simpelweg omdat het reflectors zijn. En toen was dat niet eens in de mode. Dus ik ben gewoon trendsetter, you know. Ik weet niet meer precies hoeveel dat deze kostte. Ik dacht 120 of zo ongeveer. Ik vond ze niet meer op StockX. Ik heb ze wel gevonden op een tweedehands site voor 35 euro. Wel in een andere kleur en zo. Wel in mijn maat, denk ik. Ja. Ik heb ze echt kapot gedragen. Ik schaam me een beetje, man. Nu heb ik een schoen die ik eigenlijk bijna nooit heb gedragen. Ik denk misschien 2 keer of 3 keer heb gedragen. Dat zijn deze. Dit zijn de Jordan Air Bump. Dit kun je een beetje vergelijken met Timberlands. Waarom? Deze schoenen zijn super zwaar. En een of andere manier vond ik ze gewoon niet prettig om aan te doen. Want ze zijn gewoon steenhard. Dus dat denk ik dat fake schoenen zijn. Terwijl ik ze wel echt in een goede winkel heb gevonden. Goede winkel. In de echte winkel heb gevonden samen met nog andere schoenen die ik daar heb gekocht. Ja, deze had ik een paar keer in de winter gedragen, maar iedereen zei tegen mij, ja, dat zijn bowlingschoenen. En toen dacht ik bij mezelf, wat bowlingschoenen? En ja, vroeger waren de bowlingschoenen, ze zagen er zo ook uit. Dus deze zijn denk ik toch tot nu toe de deftigste schoenen die ik heb. En deze kun je kopen tussen de 50 en 300 euro, hangt een beetje af welke dag je koopt. De volgende die ik heb, dat waren mijn lievelingsschoenen. Ik heb ze echt, ik schaam me eigenlijk. Ze zijn, kijk, besef, er zitten gewoon verfvlekken op alles gewoon. Ik heb gewoon met deze schoenen gewoon echt alles gedaan. Van skaten, geschilderd, gewerkt, alles gewoon. Maar deze heb ik zo lang gedragen en ik ben zelfs aan het denken om deze nog een keer te kopen, maar gewoon in een andere kleur. Ik vond ze gewoon zo hard.
Ook gewoon omdat ze zeg maar zo hoog waren. Ik hou gewoon van hoge schoenen. Dit is de Air Jordan Fly. Welke precies weet ik niet. Ik heb ze gewoon echt op een random site weer gevonden. Deze kun je nu kopen voor $80. Toen ik ze gekocht heb was dat ook waarschijnlijk rond de €150 ongeveer. Oh dee. Ik schaam me echt, man. Ik denk dat echt liefhebbers van Jordans mij echt willen vermoorden nu. Maar ik skate ook gewoon met mijn schoenen. Ik deed gewoon echt alles gewoon. Vroeger had ik echt geen besef van Jordans en van prijzen en noem maar op. En nu heb ik er eigenlijk wel een beetje spijt van. But you know, ik was jong. Ik kan er niks aan doen. De volgende die ik heb, dat zijn speciale. Ik heb ze daarnet zitten opzoeken. Namelijk de Jordan 7 Retro Olympic. Deze schoenen heb ik gekocht voor €300-400 ongeveer. Ik weet niet meer precies van buiten. Kijk, leuk feitje. Ik heb deze schoenen gekocht voor €300-400. En toen ging ik naar buiten met Logan. Toen zei hij tegen mij, ik heb deze schoenen gevonden voor €200. En ik was zwaar in shock. Van fuck, ik ben gewoon €200 armer. Omdat ik gewoon zo dom was dat ik gewoon direct op de eerste beste site deze schoenen heb gekocht. Leuk feitje, het zijn zeg maar twee verschillende. Ik was deze schoenen zojuist aan het opzoeken. En toen kwam ik iets tegen en ik was gewoon in shock. Namelijk, in mijn maat kun je ze kopen op StockX voor €553. Zonder verzendingskosten, bla bla bla. Maar als jij hem wilt kopen in een maat 41, betaal je €1100. Dus €1188. Waarom zeg ik 1100? €1100. Kun je deze schoenen kopen? En besef dat ik ze gewoon kapot heb gemaakt. Ik heb ze gewoon kapot gedragen. Na deze heb ik eigenlijk een jaar lang geen Jordans niet meer gekocht. En dat was eigenlijk gewoon simpelweg omdat Jordans op een gegeven moment alleen maar lelijke schoenen uitbracht. En uiteindelijk heb ik Vans gekocht terug. Gewoon skatefans. Ik heb nog Puma's gekocht. Geen Adidas, fuck Adidas. Ik heb niks met jullie. Waarom maak ik jullie schoenen? Toen, op een gegeven moment, was mijn liefde voor Jordans gewoon weggegaan. Ik dacht wel heel de tijd voor de Jordans 1 te kopen, die ik nog steeds niet heb. Maar ik heb ze wel gisteren besteld. Toen heb ik een jaar lang geen Jordans gekocht. En toen was ik zo op de site aan het kijken van Jordans. En toen kwam ik schoenen tegen waar ik echt verliefd op ben geweest. Wat? Ik ben nog steeds verliefd op die schoenen. Deze parels, oh de. Ik heb nu maar ene vast, maar het zijn gewoon twee verschillende schoenen. De ene is blauw en de andere is rood. Ik kijk altijd scheel omdat ik naar mezelf moet kijken, omdat mijn camera weer aan het trippen is. Deze heb ik gekocht voor €210 op Nike zelf. En de dag daarna waren ze niet meer verkrijgbaar. Waarmee dat ik super blij ben eigenlijk, want dan heb ik een beetje limited schoenen. Ook al gaat niemand zulke schoenen dragen. Dit is een samenwerking met Jordan en PSG. Ik weet niks van voetbal. Ik heb zojuist ook iets gevraagd over voetbal. Ik weet gewoon niks daarover. Maar ik vond deze schoenen gewoon hard. Je hebt er ook een trainingspak bij. Die heb ik ook besteld. Maar uiteindelijk, die was zo groot dat ik het heb teruggestuurd. Enigste nadeel is, voor de mensen die Balenciaga's hebben, die achterkant. Mijn voet komt tot hier of zo. Oh, je ziet dat niet. Hoe dat we doen. Mijn voet komt ongeveer tot hier. Dus ik heb een hele stuk en ik ben hier al twee keer mee gevallen van de trap. Lach me niet uit, oké? Ik ben hier twee keer door gevallen omdat dat gewoon... Ik loop zeg maar altijd op mijn hielen als ik van de trap ga. En zeker als ik snel naar beneden moet gaan. Waardoor dat ik gewoon val naar beneden. Maar dus, dat weet ik nu ook. Deze schoenen kun je kopen tussen de 500 en 3000? What? Oh, de... 3000... €207, putain. En ik heb ze eigenlijk nooit mogen aandoen. Ik denk dat ik deze ga verkopen. Al deze schoenen, die blijven bij mij. Dat waren eigenlijk de schoenen die ik heb. Ik zit elke dag te kijken. Ik zit ook in een WhatsApp-groep met allemaal mensen die altijd de nieuwe releases, zeg maar, delen met de rest. En hier en daar kan ik wel een pareltje kopen. Sommige dingen koop ik in om direct terug te verkopen. Ik ben nu ook super lang aan het denken om Jordan 1 Retro of White te kopen, de blauwe. Vind ik super hard en ik wil ze ook super graag kopen. Vonden jullie het nu super leuk om te luisteren naar mijn schoenen? Geef dan zeker een like. Zijn je nieuw? Abonneer dan. Laat weten in de reacties welke schoenen dat jij hebt. Of dat jij misschien een pareltje hebt of niet. Ik ben zelf ook benieuwd voor hetzelfde. Zit er iemand daar bij jullie die een schoen heeft van €300 of zo? En ik zou dan zeggen, geniet van jullie dag. Ik ga waarschijnlijk een paar dagen, een paar weken offline zijn vanwege mijn operatie. Dus volg me op TikTok, want daar moet ik niet praten. You know, hey. Ik zie jullie de volgende keer weer.